Yeah, this is the Karte van Nergis trouwfeest. Wij moeten eigenlijk bij de trouwfeest gaan, maar toch, dat is geen trouwfeest meer. We gaan bij 20 december bij haar moeder om te condoleren. Dat is erg. In de week dat ze eigenlijk zou gaan trouwen, is nu haar begrafenis. Deze goede bekende van de familie was ook uitgenodigd. Ze wil wel vertellen wat er maandagavond gebeurd is, maar anoniem. Iemand heeft gebeld beneden dat hier is post voor jou. En Nergis was aan het gesprek en heeft voor verlof gezegd dat ik moet gaan post halen. Dus ze waren aan het gesprek met de telefoon en Nergis ging naar beneden om post te halen. En ze zegt voor de telefoon, nee, was niemand, niks, geen post. En toen zijn ze naar boven gekomen, opeens die verloofd op de telefoon gehoord dat Nergis schreeuwt en zegt help. De jonge vrouw blijkt in brand te zijn gestoken. Haar moeder en haar verloofde zien hoe het ambulancepersoneel Nergis haar leven probeert te redden. Ik heb gezien dat de moeder was aan het doen om hard te kloppen en roepen, Nergis, Nergis. In kranten en op internet wordt gespeculeerd over eerwraak. Maar het is nog maar de vraag of dat zo is. Nee, weet ik niet. Niemand weet dat wat was aan de hand. Dat was, ze houden zoveel van haar verloofd. Dus denk niemand dat iets mee te maken met de wraak. Of iets, ja. Omdat ze houden elkaar heel veel. Ja. Voor haar dood zou Nergis bedreigd zijn. Die familie heeft 4 keer aangifte gedaan bij de politie dat Nergis wordt bedreigd door iemand. Dat weet ik niet door wie. En toch, de politie heeft niks gedaan. De politie kan hier nog niet op reageren. De wijk praat natuurlijk heel veel en die praat gelukkig ook met ons. Dus die informatie hebben we kaart ook nodig voor het onderzoek. En die informatie gebruiken we uiteraard ook voor dit onderzoek. In de flat waar Nergis is vermoord zijn rechercheurs ook vandaag bezig met het onderzoek. Er hangt nog steeds een indringende brandlucht. Ja, dat zou mooi zijn. Ja, ik dacht ik ga eerst zelf op pad en dan kan ik zo'n ding voorleggen.